Nós não fica nos vista riba a situação. We kunnen ons ogen niet richten op de Nós situatie. não fica nos vista riba cerro grande nos We dilante. kunnen ons ogen niet richten op die hoge berg die Nós voor não ons staat. fica nos vista riba e Goliat que tem para nos We kunnen ons dilante. ogen niet richten op de Goliath die voor ons staat. Em 2 Coríntios 10, versículo 4 e 5. In 2 Korinthe 10, vers 4 en 5, Eta para na versículo 4. bij vers 4 staat: Pa sobre e arma nang kung nos tabataya kuni, no ta carnal, ma poderoso, den Dios pabasha e forte nang abaw, e pa destruir speculação nang e tur arrogância kutawardo lanta contra e conhecimento de Deus. Ribando den cautiverio tur pensamento para sinang obedecido na Cristo. Amen. Que nós tamira kinana kunos arma nang kunos tabataya kuni. Dus we zien hier dat de wapens van onze strijd No ta arma nang carnal, zijn niet vleeselijk, pero arma nang poderoso den Dios. maar krachtig door God. Assim poderoso Zo krachtig kunos por destruir. Forte nang dat wij bolwerken of forten kunnen afbreken, kunos por destruir tur speculação nang. dat we alle redeneringen kunnen afbreken, Também arrogância, cutalanta contra o conhecimento de Deus. elke hoogte of arrogantie die zich verheft tegen de kennis van God, E também ribando tur pensamento que nota de acordo com Deus sua palavra, nos por cautivar essa quinang. en zo ook alle gedachten gevangen nemen die tegen Gods woord opkomen. Então, é sumamente importante para nós para que tu na cada parte nang En aqui. het is zo belangrijk dat we even gaan stilstaan bij elk gedeelte, elk stukje. Para sumanda por nada, Deus apone e parte aqui dentro sua palavra. Want het is niet zomaar heeft de Heere God dit in zijn woord geplaatst. Onda pa por nada tabisa e arma nang kunosting pabataya kune nota carnal. Het is niet zomaar dat hij zegt dat de wapens van onze strijd niet vleeselijk zijn. Anto kita menciona e 4 puntos nang En dat aqui. hij deze 4 punten benoemt. Bashabou e forte nang, speculação nang, arrogância kutalanta contra conhecimento de Deus e toma tur pensamento cautivo. En van afbraak of neerhalen van de bolwerken, de redeneringen, de arrogantie of elke hoogte. En dit allemaal gevangen nemen en onder de gehoorzaamheid van Christus te plaatsen. Awe nós tá disbang specificar e para que tu rato na e parte de e forte nang awe. Nu gaan we even specificeren en het hebben over de bolwerken. Paso e forte nang ta kostang kuta tuma lugar porta tiora nós tá ni para que tu nang En deze dingen gebeuren en vaak staan we er niet bij stil de nos vida diario in ons dagelijks leven. anto 5 nosa En zonder dat wij dit weten, ku nos tamara. zijn wij gebonden. Anto 5 nosa En zonder dat wij het weten, nos ta queda purba de nos mes força. blijven we in eigen krachten dingen Anto nos proberen. nota usa nos arma nang En gebruiken niet de wapens, e arma nang spiritual. de geestelijke wapens. Amen. Amen. Men de awe nos bang waki ku tum forte. Vandaag gaan we kijken wat een fort of een bolwerk is. Ora vou ler essa palavra forte. Wanneer je het woord fort leest, Tem ora também ding e de Bijbel botar a palavra citadel. vind je ook het woord citadel. De palácio tem ora botar e rei tem citadel. In een paleis heeft een koning een citadel. Outra palavra que nanta usa, Een ander woord die ze ook gebruiken, botar nanta yamele lugar fortificado. ze zeggen een versterkte, een versterkte plaats. Sim. Então nós mira na inglês nanta bisa eta fortress In het Engels zeggen ze het is een fortress of fort of een fort of castle. of een castle. Assim, ta indica que ta forte. Dat geeft aan dat het een fort is. Então, assim, nós por aí ele identifica diferente passagem da Bíblia, por exemplo, em Amos.
Dit kun je vinden in verschillende Bijbelpassages, bijvoorbeeld in Amos, Amos 1, versículo 7, Amos 1, 10. Esse bopo tuma skibele pa bopo vers relesele. 7 tot en met 10. Je kunt Si. hier notities van Inana maken. bota nanta papia algo di e forti. Daar hebben ze het over het fort. Anto forti nota maniera nossa mira, nota algo ku muraya hopi smal. En forten, als je deze wel eens hebt gezien, hebben geen smalle of dunne muren. Paso nanta lugar na maniera nossa mira, nanta bisa na lugar na echt fortifica. Het zijn versterkte plaatsen. Anto nos por mira forti. En we kunnen zien dat een Sa fort, aqui na nossa mira e slide di forti. hier zien we een afbeelding van een fort. Kuboting asina tanto parti e muraya nang fuerte fortifica. Dat je zoveel muren, versterkte muren ziet. Anto pero no es eso. En niet alleen dat, Bota mira sempre com forte ta guardo trabalhar num lugar stratégico. en je ziet altijd dat een fort gebouwd wordt op een strategische plek. Lugar caminha não por tem vista riba e inimigo. Een plek waar ze overzicht hebben over de vijand. Num lugar alto. Op een hoge plek. Anto passou forte. Want een fort, Ora bom mirele ding e parte diario. wanneer je dit in het dagelijks leven ziet, Ta para proteger a cidade het is om een stad te beschermen contra ataque não que Tegen. tabini já foi. aanvallen van buiten. Que men forte ta guardo trabalhar para lugar para ajudar com a segurança de estado. Een fort wordt gebouwd voor de veiligheid van een stad. Para ajudar com a defesa para ora tem inimigo que tabini. Om te helpen functioneren als verdediging. Den wanneer de- direção de cidade. Que men forte Dus een fort ta lugar que ta guardo trabalhar na alto. is een plek of een Sumuraya gebouw nanta bom fortificar. die op een hoogte gebouwd en de muren zijn flink verstevigd. Pero também é um lugar que oferece segurança. Maar het is ook een plaats dat veiligheid biedt. Pasoba edenang botahaya ku isdang kumisi traha ding e parte de defensa nanta bota traha ng strategia nang Want daar werkte degene die aan de defensie werkte, Antos- werkte aan hun strategieën. anto sempre vai ta preparar para seguir e constante desarrollar não por atacar. En altijd voorbereid zijn en zich blijven ontwikkelen om klaar te staan wanneer een aanval kwam. Assim na. Também nós mira que forte sua estrutura não ta cambia. En we zien ook dat een structuur van een fort niet verandert. De maneira mabisa que te awe po mira e forte nang di antes para firme ainda. Dus zoals ik zojuist heb gezegd, tot de dag van vandaag zie je die forten heel erg sterk en stevig staan. Anto tem nos vida nan tambe. In ons leven ook zo. Posso essa que nata e parte como explica, ta e parte bambisa que nos mira, que nos wowo, En dit is een aspect dat wij met onze ogen zien. pero tambe tem forte nan ta wardo traha de nos vida nang. Maar ook in ons leven worden forten gebouwd. Anto essa que nang ta algo spiritual. En deze zijn geestelijk. Anto que Satanás tambe ta purba tra forte ding nos vida nang. En Satan probeert ook forten op te bouwen in ons leven. Posso forte ta structura de pensamento Want een fort is een denkstructuur que não ta cambia. die maar niet verandert. Paso orbo mira é forte, normal, é gebouw, e não ta cambia. Want zoals je een gebouw, een fortgebouw ziet, dat gebouw verandert niet. Mesmo costa passa dentro é parte espiritual. En hetzelfde gebeurt ook in het geestelijk. É forte, não ta cambia. Dus die fort die verandert niet. Que men disse bo exemplo tá sempre se bo família, tabata ting bo wela no a finalizar sua escola. En een voorbeeld is bijvoorbeeld, je oma heeft haar studie of opleiding niet afgerond. Bo mama também é que struggle dentro seu estudo também não finalizar sua escola. Je moeder heeft ook wat strijd meegemaakt en kon haar opleiding ook niet afronden. A wo bota mirele ku boyu. En nu zie je het met je kind. Que também tá começar estudo, En dan zie je dat jouw kind een studie begint. anto tá con encontrar sina tanto cos, En die maakt zoveel dingen mee. anto
tambe ta drop out en En- nota finalize. Die is ook een drop-out en die rondt zijn studie niet af. Anto esena ta tipo di forti nang kuti orating de nos bida nang. En dit zijn typen of soorten forten die in ons leven zijn. Kui famiglia nang portati ora ta bringa e lucha sina tanto, En dat de familie en de gezinnen zoveel strijden. pero nota logra. Mensen worstelen maar en het lukt maar niet. Tur e famiglia, botamira den e generación nang, Je ziet de hele familie en de hele generaties, tanta nang, tantes, primo nang, neven en nichten, rumang nang, broers en zussen, bomes yu nang. je eigen kinderen. Tur ta ke da kai den mesum Ze patronchi. blijven allemaal steeds vallen in dezelfde patronen. Pasommer eta un structura, un forti, kun no que cambia, Want het is kun een no tabai cambia. Het is een structuur, een fort die maar niet verandert. Tamen nos tamira, We zien ook Satanas tabini kusum mentira nang, dat Satan met zijn leugens komt. ita forma forti asini tambe de nos mente, de nos vida. En maakt zo forten in ons verstand en ons leven. Anto das troba nos di por risibi di Dios. En dit hindert ons te kunnen ontvangen van God. E propone mentira nang di seanza nang falso. Hij kan bijvoorbeeld valse leringen in ons leven plaatsen. Concepto na robes. Verkeerde concepten. Un idea. Een idee, Structura nang een robes. verkeerde structuren. Of bomesti un imaginación. Of je hebt zelf bepaalde verbeeldingen. Of mentira nang kawaru papianabo. Of leugens die over je zijn gesproken. Of también especulación nang bomestas pensa de bo situación. Of valse redeneringen die je jezelf bedenkt in jouw situatie. Anto kunanta bira forti nang dengbo. En deze worden weer forten in jou. Anto manera mabisa, En zoals ik zojuist gezegd heb, un forte ta un lugar caminda eigenlijk defensa tasali. en een fort is eigenlijk waar de verdediging vandaan komt. Of Ora botin uitgaat. e forte di Dios. Wanneer je het fort hebt van God, Dios ta defendebo foi su dan forte. verdedigt God jou vanuit zijn fort. Pero ora botin e forte nang je enemigo e atra e forte dembo. Maar wanneer je de fort hebt van de vijand die hij in jou gebouwd heeft, Eta bira su lugar caminda eta defender e contrastar tudo qual kuta bom kuta bini dembo direction. en dan wordt het zijn fort waar hij de verdediging van uitvoert, waar hij tegenhoudt alles dat binnen moet komen dat goed is. Que men ora e potra un forte di mentira, Dus wanneer hij een leugenfort kan opbouwen turcos kuta bini kuta que hasibu liber kuta e verdad, en alles dat wil komen dat om jou vrij te maken, eta purba Dat de destruir waarheid- ture palavra nang e kuta verdad kuta waru mandar dembo direction. dat de waarheid is die eigenlijk vernietigd moet worden, die allemaal in je richting op Que men jou eta afkomen. queda pone costan dembo caminda. Dus hij blijft dingen op je pad plaatsen. Kuta bini eigenlijk eta destruir e cosnan. Hij vernietigt die dingen, Kita e hende nang que papa e palavra de verdade kubo. haal de mensen weg die het woord tot jou willen spreken. Anto pa estrobabo atrobe di risibi bo libertad. En om zo je nogmaals te verhinderen je vrijheid te ontvangen. Anto assim porta bota bini hasta de iglesia. En zo kom je misschien zelfs in de kerk. Bota worden invita. Je wordt uitgenodigd. Pero tinha forte nang kuta tenebo sina cautivo. Maar er zijn die forten die je zo gevangen houden. Ku bota risibi e tende e palavra. Je ontvangt en je hoort en ontvangt het woord. Pero bono tinha compreendimento com pa bo aplique palavra. Maar je hebt de kennis of de inzicht niet om het woord te ontvangen. Anto toch bota queda mara dembo e forte. En zo blijf je toch gebonden in het fort. Que men di forte nanta strobabo di cana den e verdad. Dus forten die verhinderen je om te wandelen in de waarheid. Eta strobabo di cana é verdade, mas não sabemos a palavra de Deus, eta strobabo cana, segundo a palavra de Deus. En het woord van God is de waarheid en hij verhindert je te wandelen volgens het woord van God. Passou para tudo qual que passa dentro do pensamento, Want al hetgeen door je gedachten heen gaat, tá ordo dirigir,
die worden geleid door die efforti ng aki. door deze forte. I bota actua En je handelt ook tambe según efforti ng aki di oscuridad ta operando. volgens de manier waarop deze forten uit de duisternis handelen. Anto nos tintiora asina tanto forti We hebben soms zo ontzettend veel forten di oscuridad van duisternis ku awardo traha Die zijn- dignos in ons zijn opgericht, de nos mente. in ons verstand, in Anto gedachten. trobanos di aplica e palabra de Dios y querele manera eta. En ons verhinderen het woord toe te passen en het geloven zoals het is. Por ejemplo, pobreza. Bevo- Damit un forti. bijvoorbeeld Pobreza. armoede. Então, você está pondo de maneira mambisa, tá, mi wela um cabaskol, mi mama um cabaskol, En zo is mi bijvoorbeeld- também drop out, a womi também rek tá sosodiendo comigo também. En bijvoorbeeld dat we net gaven dat je oma geen opleiding heeft afgerond, je moeder niet. En nu zie ik het terug in mijn eigen kind. Amor papalaca, Liefde voor geld, rebeldia, rebellie, incredulidade, ongeloof, medo, angst, rabiamento, boosheid, manipulação, manipulatie, borracheria, dronkenschap, falta de perdão, onvergevensgezindheid, mentira, leugens, depressão, depressie, amargura, verbitternis, religioso, religieus zijn, rabia, woede, ansia, wanhoop, orgulho. trots. Tudo essa que não está forte não que está bem, driba nós e está waru construir de nós. Al deze dingen zijn forten die op ons afkomen en in ons gebouwd Que worden. está stroba nós de querer e palavra que está é verdade. Die ons verhinderen het woord te geloven dat waar is. Então tá laga nós que da pega de vida. En doet steeds dat wij vastlopen in het Então leven. cinco nós por experienciar que Deus por assim nos liber de tour e forte não aqui. En zonder dat wij kunnen ervaren dat God ons vrij kan maken van al deze forten. So assim na Deus por man não ainda de boca minda. Want zo op het moment dat God iemand op je pad stuurt, E forte aqui tá sali na defensa. dan komt deze fort E que weer in destruir e defensie. verdade. En die wil de waarheid Então tá vernietigen. trobabo de bira liber. En het verhindert je dat je vrij wordt. Amen. Com nós por reconhecer que nós tem forte. Hoe kunnen wij erkennen dat wij een fort hebben? Ora nós pensa que Deus não por ajuda nós. Wanneer wij denken dat God ons niet kan helpen. Outro ponto. Ora nós pensa que não tem esperança mais para mim. Wanneer wij denken er is geen hoop meer voor mij. Ora nós pensa que Wanneer uma wij denken, cansa de purba. ik ben het zat of moe van het steeds proberen. Também, ora nós misterase algo bom para outro gente, Wanneer we iets goeds moeten doen voor een ander, para gente ganhar bom. dat iemand je dan goed vindt. Passo me e cena nós está reparar que entende, botin forte que tá tenebo. Want zo merk je op, hey, daar is een fort die mij vasthoudt. Sempre tu gente tá baila gabo. Iedereen laat je altijd in de steek. Você tá bom karakter, Het zij Bo vanwege manera je di ta. karakter, de manier waarop je bent. que bota experiência que sempre tu gente tá baila gabo. Je ervaart dat altijd mensen jou in de steek laten. Caminha para pensa também, tá me mes a busca e sofrimento aqui, Wanneer- que me di, ja, tem esperança mas para mim. En je denkt, ja, ik heb deze problemen zelf opgezocht. Er is geen hoop meer voor mij. Também ora que portabo awak persona, Wanneer je bijvoorbeeld iemand hebt gezien anto bodi, e persona aqui, e também com minha cabeça bom. en je denkt, nee, deze persoon gaat me in de maling nemen. Mint duna nenhum gente mais chance. Ik geef niemand meer een kans. Também nós por mira, We kunnen ook zien, que tem hora que nós não tá confia nenhum gente mais. wanneer wij niemand meer vertrouwen. Anto ele bosaco bota mara, En dan weet je dat je gebonden bent. bota de forte. Je zit in een fort. Também que nós por experienciar tem hora que hasta ni Deus não tá bom suficiente para mim. Wanneer wij soms bijvoorbeeld ervaren dat niet eens God goed genoeg is voor ons. Sempre vai portar de argumento. Je hebt altijd wel een argument. E coisa aqui tá strobabo de por experienciar Deus man. Dit hindert of verhindert jou om Gods hand te ervaren. Pero também Maar ook,
Ora nós tem luta, com nós tá mira, com nós tá queda, cai den mesmo patrão bio. Wanneer we de strijd hebben vanwege het feit dat we steeds in dezelfde patronen Kubo no terechtkomen. por stop di hasi algo. Je kunt niet ophouden iets te doen. Tanifica ku aceita forte, Dat stronghold. betekent dat dat een fort is. So tinha hora bota tende e bolwerk. forte. Die palavra ku bota sim, bota compreender tinha hora hope een stronghold. En het woord dat je vaak beter vat of begrijpt is een stronghold, in het Nederlands een bolwerk. Si cosco timbo tene. Iets dat je vast heeft. E timbo gara. Het iets dat je E vastgegrepen heeft. timbo wanta. Het houdt je tegen. Van lezen den Reinang, Laten vers we 9, 1 Koningen 19 lezen. versículo 1 y 4. Elías tabay Horeb. Awor Acab aconta Jezebel, tulo qual Elías ahasi, y con el mata ture profeta ng kuspada. Y ora Jezebel amanda mensajero sekal Elías bisando, ku Dios nang hasi asina kumi ipiyo ainda. Si mayang na ora aki, minoha si bobida manera vida di undinang. Y Elías ahaya miedo, y alanta hui bay pascapa su vida, y allega Berseba, kuta pertenecen a Judá, y alaga su servidonang Aya. Ma emes ahas viaje de día del desierto, y ela vai sinta bol de mata de enebro. E ela pede para emuri. E avisa, ta basta awor o Senhor, tuma mi vida, pasoma mi no tamiho kumi tatanang. Kimendi aqui na nossa mira, Hier zien wij. Kiko apasa ora Elias, ahaya Jesus responde. En wat er gebeurde toen Elia een boodschap kreeg. Anto que la haya, dis di responde ko nang manda PE. En de boodschap die ze naar hem gestuurd hadden, Ela haya miedo. van die boodschap werd hij angstig. Anto tung homber ko amira Dios sumang move. En het is een man die Gods hand had zien bewegen. Ela mira con ore tabata cerca e señora viuda que yuta bata muriendo. Hij was bij de weduwe, bij de vrouw met een kind die aan het sterven Con ore was. la strek ribaje después que you alanta. Hij strekte zich over het kind uit en het kind was weer opgestaan. Eta mira con Dios a papia con nebise papia que viuda bise duna abo promedi come. En hij had meegemaakt dat hij tot de weduwe sprak en tegen de weduwe had gezegd om hem Anto ko eerst eten te ebotishi di geven. arinha e di zeta nang den tour e hambresa ko tabata reinando den e tempo e. En in die tijd, die hele hongersnood die er was en die kruiken die hij had. Nanta patatindi come ku ebotishi no birabashi. En zij hadden te eten en die kruiken die werden niet leeg. Que meni ela mira Dios sumang. Dus hij had Gods hand ervaren. Eta bata saco Dios ta junto com ele. Hij wist dat God bij hem was. Pero sin embargo, ela haya miedo. Desondanks werd hij angstig. Então, imediatamente Elias cai den outro etambe. En Elia die stortte meteen in elkaar. Ela cai den gara de forte de medo. Hij viel in de grip, een fort van angst. Então, é coisa importante ora nos cai den situação assim En het aqui. belangrijke is wanneer we in zo'n situatie terechtkomen, Kuta nós me se decidir dat is wij die moeten dan beslissen, quanto tempo bota vai dune. hoeveel tijd ga je het geven. Então, como você está consciente door de donabo e mencionar basta de forte nang aqui kuta tenenos. En je moet ervan bewust zijn, al die punten die we net genoemd hebben, forten die ons vasthouden. Que Deus está donando discernimento para você. Ei, forte te por balanta arriba me aqui. Dat God je de onderscheiding heeft gegeven om te kunnen erkennen, hey, dit is een fort die probeert op te komen. Então, abo me se decidir agora. En jij moet nu beslissen, Quanto tempo? hoeveel tijd, Com largo. hoe lang Bota permitir. je toelaat Bom mês de que da den condição dat je aqui. zelf in zo'n of die conditie blijft. Passou libertad tapa abo tour dia de novo. Want vrijheid is dagelijks weer opnieuw voor jou.